Ik zeg nog zo, geen feestje. Geen feestje voor Beethoven. Ik hou me niet van feestjes. Ik heb niks met verjaardagen en bovendien moet ik werken. En het is dan maar zo moeilijk aan te begrijpen. Ze vieren wel mijn 252ste verjaardag. 252? Dat is wel een prestatie. En ze spelen nog altijd mijn muziek. Misschien moet ik dan toch mijn verjaardag vieren. Maar op één voorwaarde. Dat jij op mijn feestje komt.